Wij stellen on jou voor Pieter Jan Posma. Zieler, Wennet in Ljouwert en waard 2 keer tweede op het WK in de finklasse. In 2012 lag hij op koers voor goud op de Olympische Spelen. Maar waard het toch een botsing met een boei, een 4e plek. Wat ontzettend jammer voor de Vries. Dat is enorm. Het is echt kloten, het is echt kloten. Het is gebeurd en ik heb ervan geleerd. En ik vind het ook wel even prima dat we het nu even over hebben. Maar het is nu ook wel klaar. We hebben nieuwe Olympische Spelen. En net te lang moet trotseuren. Nou, ik heb de lessen geleerd. Dat je vanaf het eerste moment erbovenop. Posma kent zomaar een medaillehelly op te spelen. De grote favoriet is de Engelsman Giles Scott. Maar daar zit een hele riege efter die al jaar een kans maakt op een medaille. Ja, ik was er niet aan begonnen als ik daar niet in geloofde. En ik geloof er nog steeds in. En ja, je gaat uit van je eigen kracht. Maar let wel, hij is ontzettend goed. Dus zullen alle zeilen moeten worden bijgezet worden. Maar ik geloof erin. En ja, de vorige keer zeiden ze ook, ja, waren de resultaten van tevoren niet zo goed. Nu zijn ze heel goed bij mij. En toen zeiden ze, nou, Ainsley die wint. Nou, het had maar zo'n stukje gescheeld of ik had toen goud gepakt. Pieter Jan Posma begint 9 augustus. 16 augustus is de medal race. Zorg voor meer informatie over Pieter Jan Posma op omroepfriesland.nl.